Een hele goede morgen allemaal. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe weekvlog. Het is vandaag maandag. Het is maandag 30 december. Het is nu rond 11:30. Ik sta eigenlijk op het punt om zo weg te gaan. Ik heb namelijk afgesproken met Nina. Want we gaan even kijken bij de H&M voor een soort van outfit voor morgen. Want morgen is het de laatste dag van 2019. En misschien moet ik ook nog werken vandaag. Maar dat weet ik nog niet 100% zeker. Dus ik neem wel gewoon alles mee. Dus ja, ik neem jullie gewoon weer mee vandaag in deze dag. En let's get started. We gaan beginnen met deze laatste twee dagen van 2019. En dan overmorgen is 2020 voor jullie. Voor mij ook. Oké, we zijn dus nu in de stad. En Nina, hoe voel jij je? En we staan nu te wachten tot de H&M eindelijk open gaat. Ja. Oh, hij gaat open! Rennen! Nee, maar het voelt echt alsof we nu gewoon iets gratis krijgen, want er staat zoveel. Ja, je krijgt niks meer gratis. Je moet alles gewoon zelf betalen, maar ik heb het idee zeg maar dat we nu daar staan en je krijgt... Kijk maar. De eerste 500 mensen krijgen een iPhone. Kijk even hoe druk het is, jongens. Een de iPhone. Fuck. Ik heb een nieuwe iPhone. Nee, die heb jij al. Nee, dit is de 8. Oh, leuke foto voor Insta. Oké, we gaan naar de H&M shoppen. Oké, we zitten momenteel bij Dagelijks Lekker en de zon. Ik wil beslissen of het dagelijks lekker is. Die zon die schijnt midden in mijn poren. In je wat? In mijn poren, in mijn gezicht. En ik heb geen zonnebril mee, dus ik zit de hele tijd te knijpen met die ogen. Dat is wel net lekker, en mijn vinger bloedt al de hele ogen. Ik ga helemaal stuk, hoe komt dat? Dat ik die nagel weer op heb gehaald. Ah, dat gaat prikken. Wat is het voor? Maar, we hebben dus zeg maar broodjes gehaald. En een lekkere smoothie. Niet naar de broodje. Ja, je ziet er niet. Want de zon schijnt middenin op haar hoofd. Maar oké. En wij gaan lekker eten. En dan spreek ik jullie later. Oké, zoals je kan zien zit ik op de fiets. Ik ben nu onderweg naar huis. Ik heb net ook even een stop gemaakt bij de bodyshop. Ik was in totaal iets van 19 euro kwijt. En zoals je kan zien ben ik weer thuis. Het was even super gezellig in de stad. En ik moest daarna ook nog werken. Hey, goedemorgen. Het is vandaag woensdag. Is het woensdag? Dinsdag. En het is vandaag nieuwjaarsdag. Dus oudejaarsdag, zeg maar. En ik ben niet thuis. Ik ben bij mijn neefje. En al dat vuurwerk hier is going strong. Maar waarom ik hier dus ben, is omdat ik door mijn tante naar In wordt gebracht zometeen. En Pepper vindt het ook eventjes gezellig dat ik hier ben. Alleen, we zijn nu lekker aan het chillen op bed. En Pepper gaat vanavond ook lekker weg. En ik blijf ook gezellig slapen bij Ian. En ik kan gewoon dit gesprek niet normaal voeren zonder al die harde knallen. Kijk even. Nu al. En het is hoe laat? 5? Ja, nee. 5 uur of zo. Maar ik slaap dus ook vanavond bij Ian. En dat wordt super gezellig. Dus... En Sophie komt ook, Lisa komt ook. En de vriend van Lisa komt ook. Dus daar heb ik wel super veel zin in. En dan is dit de uiteindelijke look. Dit zwarte colletje met deze zwarte blouse. Zwarte broek. En dan heb ik ook nog mijn Nike's erbij. En het riempje is van de Primark. En we gaan. Let's go. Ian en ik zit lekker hier een vlogje te kijken van Monica Geuze. De rest komt er allemaal aan. En dan gaan we lekker nieuwjaarsavond vieren.
vlog aan het kijken van Sophie en Ian toen ze in Rome waren. En het is, hoe vinden jullie om dit terug te zien? Geweldig! Maar ook een beetje crazy of niet? Nee, I love it! En Ines die gaat er voor de derde wijntje van de avond. Helemaal top. Dus we gaan lekker kijken. Nou jongens, hallo, welkom bij Jamie's vlog. Ik wens jullie bij allen een heel gelukkig nieuwjaar. Wat is dit, Ham? Hoi, date. Bye! Oké, okay, het is nog een kwartier en dan is het 12 uur. Wat spannend! Ik weet, niet, weet ik eigenlijk niet. Stel scherp. Stel scherp. Echt wat die boete. Ja, echt hè, zo met je handje ervoor. Het is minder hè, het is 13 minuten. In ieder geval. Oh, het is nog 13 minuten. Ja. En dan zitten we in 2020. En we hebben er super veel zin in. Ines is nu de tv aan het kloten. En ik heb zoveel zin in 2020. Is niet nou, te doen. Nou jongens, hebben jullie, Jamie, heb je nog... wensen voor je kijkertjes. Ik wens jullie fijne feest. Nee, wacht. Overnieuw. Ik wens jullie alvast een gelukkig 2020. Ik hoop dat jullie allemaal nog jullie 10 handen, vingers, whatever hebben. Ja. En dat jullie allemaal gelukkig mogen zijn. Tenzij je al 9 vingers had, dan mag je er 9 houden. En ik hoop dat jullie allemaal heel gelukkig zijn in de liefde. Nog steeds geabonneerd zijn op mijn kanaal. En dat jullie al jullie mensen uit mogen komen. Ja. Dus, we gaan het nieuwe jaar in. En jullie zien zometeen hoe wij dat vieren. Met veel wijn. Wijnen, wijnen. Half vallen, wijnen, wijnen. Oké, joe. Goedemorgen, het is vandaag 1 januari en ik ben brak, ik ben moe. Ik zit lekker aan mijn cappuccino mee bij Ian. Ian heeft lekker de tafel gedekt voor ons. En wipe me up. Ze is echt zo'n huisvrouwtje geworden voor ons. Geworden. Ik ga stuk, Ines heeft letterlijk 3 kopjes. 1, 2, 3. Kijk jongens, en dit sapje is blauw. Blauwe sap. Zachte eieren! Ik wist het wel, hè? Ik wist het wel. Dus we gaan lekker ontbijten. En vandaag ga ik niet heel veel boeiends doen. Eigenlijk een beetje chillings. Wat je eigenlijk op 1 januari doet. Ja. Yes. Inmiddels ben ik weer thuis van Ian. Het is nu 2:30. Ik ga nog even een paar uur pitten, want ik ben echt zo freaking moe. Ik heb letterlijk vannacht maar 1.5 uur geslapen. En ik sliep pas om 7:30. En ik werd om 9:00 was ik weer klaar wakker. Dus ik ga nu even lekker pitten. En ik weet niet hoe laat ik wakker word. Misschien over 2 uur, misschien over 3 uur. Ik zet sowieso mijn wekker om 6:00. Dan kan ik in ieder geval even een paar uur pitten. En dan spreek ik jullie later. Een hele goede morgen allemaal. Het is vandaag donderdag 2 januari. Ik ben nu klaargemaakt. Ik ga zo meteen weg. Wow, hier zit een stofje. Ik ga zo meteen weg. Ik heb namelijk met Kiara afgesproken om even naar de stad te gaan. Om foto's te maken voor de gram.
Dit is wat ik draag. Deze Daily Paper trui met dit colletje. De broek. En dan de schoenen. Superleuk. Gisteren heb ik helaas niet meer gevlogd. Dat komt omdat ik gewoon echt heel de dag heb geslapen bijna. Dus bij deze ben ik er weer. Frisse start. Fris jaar. Let's go. Goedemorgen allemaal, het is vandaag zondag en het is nu rond bijna 2 uur. Ik heb me klaargemaakt voor de dag. Ik ga zo meteen weg namelijk, want ik ga namelijk met Lo in een hotel zitten. We gaan lekker chillen, zwemmen, lekker ontbijten, lekker rusten, lekker chillen. En daarvoor hebben we ook wat dingen nodig. Dus daarvoor gaan we ook nog naar Leidse Hagen om wat dingen te kopen. Niet hele boeiende dingen, gewoon wat Lo heeft, een mascara nodig en dat soort shit. Maar goed, ik heb mijn koffer al ingepakt. En natuurlijk neem ik altijd weer veel te veel mee. Omdat ik nooit weet wat ik aandoe en aan wil of whatever. Maar ja, het is mijn outfit van vandaag. Deze trui van de H&M met natuurlijk de spijkerbroek ook van de H&M. En schoenen van Nike. Ik ga jullie meenemen op dit weekendje, soort van. En dan spreek ik jullie zo weer. En oh ja, de vlog die jullie nu zien is een keer niet op maandag online gekomen, maar op de woensdag. Dus ik hoop dat jullie dat ook een keer leuk vonden, want dan hebben jullie een keer weer leuke extra op woensdag. Dus dat wordt super tof. Nou, ik brabbel weer te veel. Ik neem jullie mee. Let's go. We gaan op in de auto naar Leidse Hagen en daarna naar het chilldagje. In de auto. En we zijn dus net terug van Leidse Hagen. We hebben fucking veel boodschappen genoemd. We rijden nu door het mooie Wassenaar. Al deze mooie huizen. Ik krijg een beetje dat you live a combine joy and pain. Gooi ze rauwe vibes. Ja, I know, maar dat krijg ik hier. Hi, en we rijden... ik ben er ook. Loos is er ook. Hi. Hi. Hoe vond jij Leidse Hagen, Leidschendam? Vreselijk. Nou, sorry. Ik vind het winkelcentrum sowieso al helemaal kut. Wacht even, volgens mij moet je omkeren. Ja, ik moet over 600 meter volgen de twee linker rijstroken om linksaf te slaan naar de Rijksstraatweg. En we gaan weer terug. We gaan weer terug. Je vindt het complete live. Dus. Helemaal kut. We zijn er over ongeveer 20 minuten al bij het hotel. Ja. En dan gaan we lekker chillen, om stuffers bestellen. Oké. En ik was dus mijn tandenborstel vergeten, dus ik heb er net één gekocht. Je zit van echt een goede angle ook gewoon te filmen. Gewoon. Onderkin. Prachtig. Maar we zijn er dus over ongeveer 19 minuten en dan gaan we lekker chillen in het hotel. Woep, woep, woep. Okay, we lopen dus nu bij Schiphol. Oh, oh. Oké, okay, we gaan hier het dingetje op. Swap. En ja, daar tegenover zit zeg maar allemaal restaurantjes zoals KFC. En kijk hoe het hotel eruit ziet. We zijn in de ghetto, jongens. Nee, grapjes niet. Maar goed. Ik weet niet of jullie me trouwens horen in verband met die wind. Ondertussen gaat daar een heel mooi vliegtuig. En ja, het voelt eigenlijk alsof ik een beetje op vakantie ga. Zo'n gevoel heb ik gewoon. Maar ja, joejoe. Hey. Hey. Maar we staan dus nu in de lift. Oh, we gaan naar beneden. Ja. Oh, we zitten beneden. Ik dacht boven. Oh, nee hoor. We zitten op 1. Oké, joe. Kijk nou jongens, hoe mooi die muren al zijn. Echt fantastisch. Jij klinkt net als die gast van TikTok. Wie? Jesse. Oh, weet ik niet. Oh, Jesse. Ja, die volg ik op TikTok. Die praat ook zo. Oh, wat leuk. Vreselijk. Lois met haar mooie pornobroek. Nou, ik ga bij jou ook even naar binnen. Oh, wat is dit leuk. Ben ik weer. Oh, ben ik weer. Hallo, welkom thuis. Wauw, prachtig. Zometeen een uitgebreide roomtour. Oké, we zijn dus aangekomen in het hotel. En ik ga jullie een roomtour geven. Dus
Let's get started into the room tour. Oké, als je de kamer binnenkomt, zie je dit. Maar dan gaan we eerst deze. Is het licht aan? Nou, oh. Maar is dit het dan? Dan is dit de badkamer. Marble de marble. Woe! Hier een hele leuke spiegel. Met wastafel. Een lekker badje. En dan is hier de fantastische douche. Toilet, belangrijk. Dan heb je hier een kast. Wat zit hierin? Niks boeiends. Een martelbankje hier. Martelbank? Je moet je eens daarop gaan zitten. Een spiegel. Een bureau. Een televisie. Nou, een mooi tafeltje met twee stoelen. De bedden. Helemaal top. Oh, ik ga de beddentest doen. Oh mijn god. 2, 1. Oh mijn god. Heel die bedden uit elkaar. Lekker. Gelijk heel die bedden die zijn gelijk verschoven hier zo. Oh, echt leuk. Moet je eens gaan zitten. Voel even hoe zacht die bedden zijn. Oh ja. Nou dan val je echt gewoon gelijk in slaap. Hey jongens, we zijn aan het sporten. We zijn aan het sporten. Ik loop op de loopband. Nou, Jimmy en ik zijn voor het eerst in de sportschool. Ik heb nu maar aangezet, oh ja. Kijk op dan. Kijk. In de sportschool. Yeah, goal. Dit is helemaal deze. Kijk, er gaan dan. Met een mooie pornobroek op de sport in de sportschool. En een nieuwe docs. Ja, ook dat wel. Dat wordt pijn doen. Ja, dat is wel pijn. Maar even serieus, welk sportapparaat ga ik nu proberen? Welk sportapparaat ga ik nu proberen? En drie. Ja, doei. Oh, dit ding. Oké. Okay. Yeah, I put you on my line for a burp. So we might put some back, but it's worth it. Yeah. Ow! Nee! Nee! Hou op, hè. Nee, we gaan niet overgooien. Au! Nou jongens, we hebben roomservice besteld. Hey. Eet smakelijk! Oké, Lois die gaat in bad en kijk even jongens. Hey vriendin! Woe. Kijk haar bad. Kijk wat er staat in de hoek. Lois, heb je hier iets om te zeggen? I love my life. Hey! Bird is liefde. Oké. Never goes by. Oké. Nou, badder ze. Joe! Ik ga zo lang door. Godverdomme. Lois is bang in het donker. Nee, ik ben nachtblind, dus ik zie geen moer in het donker. Jo. Oké, we hebben dus nu een fenomeen. We zijn er al 3 maanden aan het oefenen hiervoor. Maar we zijn dus TikToks aan het doen en we gaan jullie meenemen in het proces. Oké, nu komt het voor het echi. Je zag ook echt precies niks, oké. Okay. Top. Nee, keu. Ja. Go. Mark the dump truck in the flat. Here comes the cootie squad. You should shut up, Heather. Sorry, Heather. Look who's bitter. Oh my god. Dang, dang, diggity, dang, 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 diggity, dang, dang. Truck in the flat. Here comes the cootie squad. You should shut up, Heather. Sorry, Heather. Look who's with her. Oh my god. Dang, dang.
En ik ga mijn bed in. En bij deze sluit ik ook de vlog af. Ik hoop dat jullie deze vlog leuk vonden om naar te kijken. Doe duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren hieronder de video. En vergeet ook zeker niet even dat notificatiebelletje aan te klikken. En dan krijg je updates voor nieuwe video's. En dan zie ik jullie in de volgende weekvlog weer. Die voor jullie maandag weer online staat. En die begint vanaf het hotel. Dus vanaf volgende week maandag kunnen jullie zien. Mij niet bellen. Hoe dit leuke dagje, weekendje, tripje verliep. Lois heeft een leuke afsluiter. Lik je moeder. Doei. Laat je likken voor een keer, maar niet nog een keer. Hey, joe.